Nou, Monique, Ja. wat zie je er prachtig uit. Ja, toga De dus. wilde beesten. Kom uit je zwembadje drinken. Qua beweging zijn we ook een beetje op fundering. Dag beste kijkers van Aan Tafel Bij, blij dat u er weer bent. We zijn vandaag te gast in Grand Café El Molino in Schoondijken, waarvoor onze hartelijke dank natuurlijk. Mijn gast is een Friese axelaar. Dat Fries dat hoor je niet meer over zoals je hem hoort praten. Hij is voorzitter van de Axelse IJsclub. Ja, dat moet je natuurlijk als je Fries bent in Zeeuws-Vlaanderen. Vroeger rende hij zich een slag in de rond als hardloper, maar tegenwoordig doet hij het wat rustiger aan en padelt hij vooral. Maar bestuurlijk, ja, dan loopt hij nog wel heel hard voor allerlei hardloopdingen. Hardlopers zijn doodlopers, zeggen ze wel, maar volgens mij geldt dat niet voor mijn gast. Welkom, Douwe Dankjewel. Wortman. Hoe komt de Fries in Zeeuws-Vlaanderen terecht? Ja, dat is wel een heel lang verhaal, maar uiteindelijk een korte voor de liefde. versie? De korte versie is voor de liefde. Voor de liefde? Ja, Oké. vakantieliefde. Aha, en bij het zeilen ontmoet in Friesland Nee, of het zo? was Loretta Mar in Spanje. Oh, ja. Het was net EK-finale dat Nederland gewonnen heeft in 88. Wauw, oké. Dus daar onthouden we het jaartal goed mee. Ja, En toen heb ik haar ontmoet en het was een axelaar. nou. En daar- toen, na een paar jaar, 2 jaar, ben ik naar Axel getrokken. Want jij kreeg haar maar geen mogelijkheid naar Friesland? Nee, we hebben wel gewikt en geweegd. Ook gekeken naar misschien in het midden van het land gaan wonen, maar dat was ook geen goede optie achteraf gezien. Nee. Dan heb je altijd familie op visite. Ja, En die blijven dan allemaal slapen en het leek ons niet zo'n dat goed is geen idee. goed idee. Nee. Hoe lang ben je al in de ban van het hardlopen? Ja, ik denk dat het na mijn voetbalcarrière, dat is een redelijke korte carrière geweest, toen ik jaar of 17 was, heb ik een ongelukje gehad in het veld. En, kruisbanden af, volledig af. En toen ben ik eigenlijk geopereerd en daarna was voetballen geen optie meer. En in het revalidatieproces in Terneuzen was een hele leuk Belgisch fysiotherapeutenteam die hardlopend weer de revalidatie in gang zetten. Ah, dat was hun manier Ja. van de revalidatie En doen. op die Oké. manier ben ik eigenlijk daarin doorgegaan met hardlopen. Oké. Van 5 kilometer tot uiteindelijk marathons. Oké, dat is dan in het kort jouw carrière. Hoe lang doe je nog steeds Ik heb hardlopen? zeker 30 jaar hard gelopen. En dan ook mijn wedstrijden inderdaad. De regionale wedstrijden van de SSP ZVL dan. De Stichting Sportpromoties Zeeuws-Vlaanderen. Die hebben altijd criteriums georganiseerd van de lokale loopjes. Tot de marathon van Rotterdam, wat wij elk jaar deden. En 3 keer de kustmarathon dan ook gedaan. Hoeveel marathons heb je gelopen? In totaal Ja? 25, niet bijgehouden. 25 of zo. Oh, oké. Nou, heb je aardig wat kilometers in de benen. Ja, toch wel. Maar uiteindelijk ben je een keer gestopt? Ja, uiteindelijk wat pijntjes en boven de 50 en toch ook nog wel weer last van mijn knieën met die kruisbandblessure. En dat speelde de laatste 4 jaar echt wel op dus. Ja, ja, ja. Dus bestuurlijk ben ik gewoon doorgegaan in allerlei met de sport en nog steeds in aanraking met... Ja, dus uiteindelijk kruipt het bloed dan toch wat niet gaan kan, maar niet meer door nee, zelf dat blijft actief. absoluut Oké. een hobby. Nou, het woord is gevallen, je bent bestuurslid hè, van Roadrunning Axel, zoals het zo Ja. mooi heet. En jullie organiseren in het jaar door 3 lopen hè, Ja. in totaal. Ja. De Appelloop, de Erpelkappersloop en de Gitaar. Ja. Die naam, die moet je even toelichten. Wat is de Gitaar? Het is de halve marathon van Ja, Axel. we hebben dus 3 lopen inderdaad. Om even terug te komen op de eerste loop, die hebben we altijd in november. Dat is de fruitloop. En daar wordt door de lokale fruitteler wordt dan fruit beschikbaar gesteld. En dan hebben we daarna de Erpelkappersloop. De Erpelkapper van Axel hebben we dan ook, die beeldjes natuurlijk. Ja. Als prijzen ter beschikking gesteld voor nummer 1, 2 en 3. En dan worden de aardappelen door de lokale aardappelteler ook beschikbaar gesteld als prijs. De sponsoring is voor jullie wel van belang. Ja, dat hebben we ook echt nodig. Want we hebben een stichting en we hebben zeker geen inkomsten verder dan inschrijfgeld. Is het enige wat we hebben. Ja. En dan de gitaar. Dat is dus Dat is jullie ons klapstuk. paradepaardje wat eigenlijk ook in aanloop is van de Marathon Zeeuws-Vlaanderen in april. Dat is een soort van training voor veel mensen? Ja, dan? heel veel mensen gaan bij ons de halve marathon lopen omdat ze dan in aanloop voor de marathon. Ja. En ja, de gitaar, de Ja. naam, daar kan je zien als je
een route loopt, is in de vorm van een elektrische gitaar. Daar kwamen we pas later achter. Dat was per toeval een keer dat Per iemand het op Strava zag. werd er en, heel vaak alias de gitaar, ook genoemd in tagging en zo, dat ze dus op Strava liepen. En toen keken we van, ja, het is echt exact de vorm van een elektrische gitaar. grappig. Maar dat is puur toeval. Ja, oké. Ja. Daar hebben jullie niet... Dat heb je echt gewoon niet gestuurd in die richting? Nee, want qua route, anders moet je door het land. Dus je moet echt de weg volgen. En als je echt de weg volgt Oh, dat is wel grappig. en via Luntershoek terugkomt, dan, dan heb je exact een gitaar. Hoeveel mensen lopen er nou mee met bijvoorbeeld de gitaar? Laten we die even De pakken. gitaar is op dit moment rond de 300 deelnemers. En dat is voor een lokale loop best wel veel. En kun je nog groeien of is dat voor jullie wel een beetje de max? Zo? We hebben alles over nagedacht, omdat ook het Zeeuws-Vlaamse kampioenschap misschien wel bij ons terecht zou komen. Daar is ooit sprake van geweest. Maar dan moet je ook een officieel parcours aan laten meten. En wij mogen de FC Axel, de locatie mogen we gebruiken voor onze loop. Ja, dan kunnen we wel misschien 400 lopers bergen. Okay. Ja, dus je kunt nog wel wat groeien. Maar ja, ietsje, maar niet ietsje, maar niet 700 heel of erg 800 veel. of 1000. Net als in Katzand dat ze 1200 deelnemers hebben. Dat kunnen wij gaat niet organisatorisch niet aan. Oké. Wat maakt deze loop nou zo bijzonder? Behalve dan dat het een mooie trainingsopstap is voor de marathon van Zeeuws-Vlaanderen. Maar ten opzichte van andere halve marathons? Of andere lopen, laat ik het zo zeggen. Ik denk dat het een samenloop is van omstandigheden. Dat het een hele lokale loop is. En alle mensen die bij ons komen zijn echt vaste lopers. We hebben er echt wel een vaste lopers die vanuit allerlei regio's, ook vooral heel veel uit België. Die schrijven op bij dag ons 1 al komen in lopen. Ja, dat het kan. en ik ken echt lopers, toen ik zelf nog liep, die nu ook weer meelopen. Ja, die lopen al 40 jaar, 50 jaar, of zolang wij bestaan, zeg maar, lopen ze de lopen van Axel mee. Oké. Zijn er nog vernieuwingen te melden? Met name bij de gitaar bijvoorbeeld, in vergelijking met andere edities? Want ik neem aan, ja, je loopt, oké, lopen blijft lopen. Die gitaar, dat zul je er denk ik ook wel inhouden. Tenzij er de weg wordt afgesloten. Maar vernieuwen jullie ook nog? Nou, we hebben wel het dusdanig aangepast dat er ook een korte afstand is, nu. Okay. En dat is dan 8,5 kilometer. En vroeger, voorheen deden we dus de halve marathon. En dan ook wat we gebruiken, de parcours op Smitsgorre. Maar dat liep een beetje organisatorisch een beetje moeilijk, omdat ze dan van alle kanten binnenkwamen. Dan kon je niet meer bijhouden. Nou, het was heel verwarrend. En soms ook mensen niet in de uitslag, omdat ze echt bij de kar van links en rechts kwamen. Ja. En nu hebben we dus op hetzelfde parcours een kortere ronde geïntroduceerd. En dat wordt ook wel echt goed ontvangen. Dat doen we sinds 2 jaar. Ja, en voor de rest, we zijn alweer van sponsors gewisseld. Dus we gaan ook weer nieuwe evenementen koppelen we vast aan het hardlopen. Mathieu Warnes, dat is ook een bekende lokale speaker wel. Die komt ook altijd bij ons nu speakeren. Ik ben ook een beetje een soort lopersmakelaar. Omdat ik ook heel veel contact heb met de snellere lopers in de regio. En dat vinden de lopers ook interessant, dat er een goed deelnemersveld is. Okay, ja. En vorig jaar bijvoorbeeld... En leggen jullie ze dan ook in de watten? Nee. Niet? Ze vragen soms wel, en het is soms vanuit België nog steeds van... Zijn er geldprijzen, zijn er speciale dingen? Ja, daar gaan we niet aan beginnen, dat doen we niet. Nee, we leggen ze wel in de watten, maar net als een andere loper. Ik vraag het een beetje net als, want bij Vesterok bijvoorbeeld, dat is dan een totaal ander iets, maar daar vinden de mensen die daar komen spelen, vinden het vooral achter de schermen heel erg gezellig. Ja, dus het kan zijn, het hoeft er niet per se geld te zijn, maar je kunt het ook op een andere manier doen. Nee, maar ze krijgen niks geen andere... Iedereen wordt bij ons fantastisch ontvangen, elke loper. Hey, heb jij nou het hardlopen zien groeien in al die jaren dat jij actief bent geweest? Ja, maar het is wel op zijn retour. Het is nu op zijn retour? Zeker, absolute aantallen. Hey. Bij ons was bijvoorbeeld de erpelkapper of de appelloop. Toen wij begonnen, 12 jaar terug, toen wij het bestuur overnamen, zeg maar. Dus met Peter de Vet en mijzelf toegevoegd aan het bestuur. Toen Anton Wartel ermee stopte. Ja, toen hadden ze 5 lopen verspreid over andere data's. En wij hebben dat teruggebracht van 5 lopen naar 3. Mm-hmm. En in het begin hebben wij in de hoogtijjaren, en ik denk dat je dan 10 jaar terug moet gaan, hadden we 270 lopers op een erpelkappersloop bijvoorbeeld. En nu? 100. Huh. Dus dat is echt... Hoe komt dat? Want ik bedoel, marathons die zijn mega populair. Ja. Het is echt niet normaal. Nee.
Is het dat iedereen zich dan enkel nog op marathons richt, of Ik halve denk- marathons, en die andere links laat liggen? Nou, ik denk dat de huidige generatie meer naar de 7 heuvelen loopt, de grotere lopen, Antwerpen, 10 miles. En de regionale loopjes Ja. wat links laat liggen. Omdat? Hoe komt dat? Omdat ze dat minder leuk vinden. Dus Het, dan is het ook- kneuterige misschien, of de grotere lopen hebben natuurlijk meer entourage. Oké, dus het evenementachtige wat erachter zit, dat is het trekt woord, ze denk dan ik wel. aan. Ja, het evenementachtige, ik denk dat dat enorm trekt. Dus met de dat- feesten en En dat ze toestanden de erbij. marathon van Amsterdam lopen, of de marathon van Rotterdam, of de 10 Ja, dat is miles één in groot Antwerpen. feest. Dat zijn allemaal 7 heuvelloop. Maar dan 30, 40.000. En dat vond ik zelf vroeger ook leuk, maar dat deden wij er dan bij. Ja, oké. Dus eigenlijk wat je zegt, de populariteit van hardlopen als zodanig, dat is waarschijnlijk niet achteruit gegaan. Nee, maar wel voor kleinere lopen. Ja, voor lokalere lopen in ieder geval. Ja, want Oké. de criteriums, dat is ook wel een 3-4 jaar geleden, is Stichting Sportpromotie Zeeland, Zeeuws-Vlaanderen. Die had altijd een criterium waarbij we 8 lopen in de regio aanwezen dat je punten kon verzamelen. Ja, een soort En daar- kampioenschap. En daar was ook een klassementje altijd aan verbonden. En zo. Daar zijn we op een gegeven moment mee gestopt, omdat daar gewoon niet meer... Dat was geen interesse voor. nee. Oké. Daar had je- Hey, wat komt er nou kijken bij het organiseren van dit soort lopen? Ja, Want dat is jullie werk. Wij worden natuurlijk als altijd bestuur. beloond, dat is allemaal zo goed geregeld. Maar achter de schermen zien mensen ook niet wat je allemaal wel moet doen. Daarom wil ik het voor het scherm Ja. halen. Wat doe je dan allemaal? Nou, ten eerste moet je een goed bestuur hebben en een beetje vaste ploeg met vrijwilligers. Hoeveel vrijwilligers hebben jullie? Ja, ik denk dat wij toch wel een poeltje hebben van 20 vaste vrijwilligers. De een die kan niet, en de andere kan wel voor die oké, lopen. Maar, ja. dus die weten ook ongeveer wel verkeersregelaars. Maar die moeten ook wel iedere keer hun diploma weer halen om verkeersregelaar te mogen zijn. Ja. Peter de Vet, onze voorzitter, die heeft heel veel werk met vergunningen van de provincie, van de gemeente. Oké. Dus dat moet van tevoren allemaal gedaan worden. We hebben subsidieaanvragen bij de gemeente die ook elk jaar gedaan worden. Waarbij wij dus ook wat subsidie krijgen. Wat ook ons weer helpt in de clubkas om dingen te kunnen realiseren. Ja. Ja, daarnaast moeten wij bij FC Axel, bij de voetbalclub, daar mogen wij dus ook onze opslag voor de boog. Wij moeten de boog opzetten, we moeten alles afzetten. Parcours moeten we met bordjes voorzien. Van tevoren moeten de prijzen gekocht worden. Inschrijvingen. Inschrijving moet er gedaan worden. Nou, Horeca, denk ik, op het moment dat het zover is. Maar dat is ook een fantastische samenwerking met FC Axel. Omdat ik heb vroeger daar de training ook wel gedaan. Dat ons kent ons ook wel makkelijk dat zat ook in jouw dat zat ook nog in mijn pakket. jouw inderdaad. kennissenpakket, Ja. zeg maar. Oké. Dus die zorgen ook voor de bardienst, wordt dan ook goed geregeld. En extra vaten, Westmallen voor de lopers, want daar wordt veel gedronken dan Ja. afloop. Ja. Hey, jij praat de appel, of de fruitloop moet ik eigenlijk zeggen. Ja. En de erpelkappers lopen ook zelf aan elkaar, hè? Ja. Hoe heb je dat geleerd om dat soort dingen aan elkaar te praten? Was wel iets bijzonders. Dat is met de paplepel een beetje ingegoten. Ik praat wel heel makkelijk, dus, en dat vind ik ook. En je ziet nou bij mijn zoon, die treedt ook niet bewust op, maar die grijpt ook meestal naar de microfoon op feestjes. En, Okay. dat Die is ook soort niet zaken. bang om in de Nee, dat middelpunten zit wel staan. een beetje in de genen, zeg maar. En leer jij nou nog wat van Tjeu Warrens? Want die doet dan de halve marathon. Ja, Mathieu Warrens, dat zijn wel echte speakers, mannen. Ik kan het ook leuk vertellen, maar die hebben toch wat meer achtergrond over de lopers. Die volgen en die doen natuurlijk ook Die hebben meer bagage, zeg meer maar, bagage kennis. en andere grotere wedstrijden doen die ook als speaker. En daarom hebben we hem ook gevraagd om de halve marathon bij ons te speakeren. En ik vind het ook wel eens leuk om in de organisatie op parcours mee te kunnen. Want als ik moet speakeren, dan sta ik toch wel vast Ja, dan zie je niks bij de eigenlijk. finish. Nee. Of dan zie je maar een bepaald stukje. Laat ik Ja, het het zo begin zeggen. en dan ze weer binnenkomen inderdaad. Hey, nou zijn jullie ook op zoek, heb ik begrepen, naar nieuwe vrijwilligers Ja. en een nieuw bestuurslid. Ja. Vertel, Al een begin maar eens tijdje. bij die vrijwilligers. Wat heb je Nou, nodig? vrijwilligers is natuurlijk op een gegeven moment zijn mensen redelijk op leeftijd aan het geraken. En dat zie je bij elke clubs en stichtingen en vrijwilligerswerk denk ik wel. Dus wij zijn zeker op zoek naar wat verjonging ook en nieuwe aanwas. En dat mogen 30'ers zijn, 40'ers, 50'ers. En dat 50'ers, dan ben je ook nog jong. En wat voor dingen moeten ze dan doen? Dat varieert in bevoorrading, dus dat ze dan bananen snijden en water aangeven en tot het uitzetten van het parcours of een verkeersregelaar op bepaalde punten dat je daar verkeers
het verkeer mag regelen. En je mag zelf wel een beetje kiezen waar je eigen voorkeur ligt, neem ik aan. Nou, er wordt wel in overleg gedaan. Niet, Oké. het is niet verplicht, je gaat hier staan en Nee. als je het Jij wel moet iets bananen van snijden. inbreekt. Ja, maar ik ben allergisch voor bananen. Maakt niet uit. Nee, Jij maakt moet niet bananen uit. snijden. Nee, precies. Oké. Nee, ja. maar dat is ook wel een specialisatie. En bij ons. hoeveel mensen moet ik aan denken waar je naar zoekt? Nu, ik denk dat wij zeker toch wel 5 Oké. nieuwe vrijwilligers erbij zouden kunnen hebben. Oké. Ja. En een nieuw bestuurslid, begrijp ik? Adi de Feiter, de penningmeester, die heeft dat meer dan 25 jaar gedaan. En die is 77, 78, maar in ieder geval heeft gekozen om nu wel ons nog te helpen als vrijwilliger. Maar niet meer in het bestuur, Niet dus we meer als zijn nog penningmeester. zeker op zoek naar een penningmeester. Dus iemand En we hebben nu 4 bestuursleden en dat mag in principe niet, want dat kan ook niet. Want we doen, Stakende wel eens een keer, stemmen. we doen wel eens een keer stemmen inderdaad. Oké. En dan blijven we hangen soms. Oké, maar je Twee- zoekt dus twee wel tegen iemand twee. met een financiële achtergrond in feite. Ja, Of iemand die dat in ieder geval Iemand met kan. affiniteit met financiële dingen. En het is niet heel veel werk, want we hebben 3 lopen per jaar. En onze Maar kunnen administratie- mensen zich melden als ze dit nou zien en ze denken, nou, ik ben dat. Ja, Ik wil me wel melden. nou de contactinformatie is terug te vinden op roadrunningaxel.nl. Dat is laten onze we zo meteen website. ook beneden zien. Ja. En op Facebook /roadrunningaxel hebben wij ook een Facebookpagina met alle informatie. En ook een WhatsApp. Een icoontje komt er terecht Oké. via Facebook of de website. Als je daarop klikt, Dan kom je rechtstreeks bij mij communiceren. uit. En, Oké, of het super. telefoonnummer van Peter de Vet, van de voorzitter, die staat ook overal vermeld. Mooi. Douwe, bedankt voor je verhaal. En Ja, ja, veel graag succes met het organiseren van al die lopen. En met name dan van de gitaar. Beste kijkers, als u nou na deze uitzending denkt van... ik wil wel meelopen, dat is om te beginnen. Of ik wil wel een handje helpen. Of nou, misschien wil ik wel penningmeester zijn. Meld je. De gegevens staan hier onderaan. En ze zullen heel blij zijn bij Roadrunning Axel. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.